Kijk, hou erop. Ja, maar de andere kant. Wat je daar precies zegt, is het thema, mag je nou blij wezen of mag je nou verdrietig wezen? Ja, die molen, in 1994 gedeld zetten, 28 hier al zijn functie gewoon. Ja, is dat leuk om daar afscheid van te nemen? Ja, dat weet ik niet. Mag je blij wezen, mag je verdrietig wezen? Ik denk dat je wel blij wezen moet. Ik denk dat je wel blij wezen moet, maar alles wat best is, komt ik weer van huis. Het thema is dus inderdaad het uitschekeling van de oude molen, van de stroomrolhelling. En dan na je weken zal dat betekenen dat de molen heel model gaat. Van 3 dagen zullen we er ooit haast. Die zullen deze oude molen van de stichting dwars onder het Duizend houden. Wij zaten hier zitten we hier als stikken wat geledingen. We hebben de stichting, dwars onder het Duizend, met Jim dus ik al hier deel aan. We hebben hier de huidige stichting, de Duitsere stichting, stichting dwars onder het Duizend en we zitten hier als coöperatie dwars onder het Duizend. Dus dat binnen al die mensen. En daaromheen binnen ik nog veel mensen die binnen vrijwilligers en die door het kunnen. En die helpen ze nou en dan ik wat. Zo zitten we hier machinaal. Ik zie hier achter mij mooie schermpje. Daar staan al die oude beelden op. Misschien kun je die straks nog heel rustig bezien. Alweer nooit dat wij achter de dik stekken naar de molen gaan om daar de boel uit te schakelen, om de nek om te draaien eigenlijk. Maar zo kun je zien wat er toen nog wat is. Je herkennen daar een heel soort dingen in natuurlijk. Misschien bij bepaalde herinneringen komen we naar boven. Het is echt wel leuk om daar even goed naar te zien. Die oude molen, of die dwarsmolen, exploiteren door de stichting, dwarsmolen het Duizend, die heeft dus heel wat gebracht natuurlijk. Als ik dan zucht, dan denk ik mag graag maar cijfertjes drukje, dan doe ik alleen nog maar even de cijfertjes. Want ik mag net de volle gas voor de voeten van, dus daar is terug vastzetten waar Helly. Dus als het goed is, ik weet net of je bekend is, maar dit is een flyerke. En daar staan ook de oude gegevens van de oude turbine, de oude en zo'n 100 Micron noemen. En de nieuwe turbine, en dat is de EWT type DW60 molen. En daar staat dus op welke, wat er al even gebeurd is, wat de eigenschappen van die beide molens binnen. En ik weet net, ik meen dat die slides die komen hier bijvoorbeeld in de blauwe tent. Jullie leren al. Oh, jullie leren al. Nou, ja.
dat denk ik nog. Dat denk ik nog. Oh, oké. Wij ben hier anders niet de meeste, ja. Henk, gewoon erop. Ja? Mooi, dan gewoon er kwijt. Ik ga nou even een speler worden. Die wordt even uitprutsen worden. Die gaan met een hele grote zijn. Maar dan een paar woorden erachteraan. De Micon M100. De monden die we krijgen uit sterren. De stichting is opgericht op 22 april 1994. Het is gebouwd in oktober 1994 in Reduzend, in de blauwe tenten. De monden met een grote en een lange historie. En de historie van deze monden is hier eindigen. Waar zullen in de vorm van uw nieuwe EWT teruggingen? Mensen die de omzet doen had dat deze Micon, ik ben onder woorden Henk Vellinga, Bart de Leeuw, Pieter Reinia, Vertse Tegelaar en Klaas Dijkstra. Mooi dat Simi Drek is en dat Remco deel dit maakt voor uw bestuur. Ik te horen vooral, hartstikke mooi dat je hier bent. De prestaties van uw Micon. Alle jaren vanaf 95 jaar had er gemiddeld 419.900 kilowattuur opleveren. In totaal meer dan 1 miljoen kilowattuur. Waarbij het januari en februari altijd de tapmaanden winnen. Juni, juli en augustus, dat ben in het schema altijd de maanden met leegste opbrengst. Dat er pieken en dalen winnen, dat kan met name door de wind. Maar het schets dus van overeen dat wanneer dat de stroomprijs door het plafond gaat, zoals dat nou momenteel is, wij in 3 maanden tijd al het dubbele bedrag verdienen hebben van wat de vliegen hier in het hele jaar verdienen had. Dus eigenlijk wel een beetje dubbel dat we het uitzetten, maar dat hier vandaag en morgen nog best wat van u verdienen kan. Ik heb straks weer aanzien. Maar dat doen we net, omdat het na je molen in oktober opleveren was. Dan kan in de resterende maanden tot 1 januari meer dan dat opbrengen, wat deze in de komende maanden lezen let. Dus dat loopt mooi uit. Dat deze stroomprijs nou zo hoog is, betekent ik dat wij net zien staan dat wij RCE-subsidie krijgen, wij die voor eerst net ontvangen zullen. Maar dat is dan ook wel goed voor ons bedrijfsplan, want dan krijgen we meer inkomsten als wij daar rekening mee houden hier. Wat heeft de moeder voor ons dwars betekent? We hebben, en dat is wel een belangrijke, zonnepanelen op een squallenlijn, op een sportkantine en op een gamesale. We hebben een inkeeractie gehad voor zonnepanelen, voor elke hier die er een mooi woont. We hebben een ledlampenactie gehad, en warmtepomp, ik een actie. De squalbus is omgekaart, alles een mooi omgekeerd. Daar wordt alle dagen nog goed gebruik van maken. Dan hebben we de ledlamp, mijn lanternenpiano op Zuid. Informatiepaneel bij de blauwe tenten, die staan aan deze kant. En geen zomaar. Maar vooral de educatieve functie van de zonnepanelen op de scholen, die hebben ze in de uitwerking net mist. Maar meestal, en dan ga ik het echt over het oude bestuur. Wat hebben we hier met netwerk gebouwd? Dat is voor de Duitse bestuur die het alle jaren nog volop in het arbeidsproces deelnemen en een gezin hebben, haast net bij te horen. Maar door dit grote netwerk hebben wij nou wel realiseren kunnen dat die moeder vervangbaar kan. En dat wordt dan bestreept door 440 leden van de nieuwe coöperatie en maar meer dan 65% financiële deelname vanuit de Reduzend, Fries, Daad en Egen. Dat is alle jaren mooi door hier inzet. Dat stellen we tegen op prijs. Maar de uitschakeling van de Micon willen wij hier een bedankje voor al het werk dat je voor de stichting Dwarsvermonden Reduzend dienen hebben. Voor eindiging maar een stukje tekst. Het is heel droge stof, maar dat kan ik vanmiddag nog zien. Artikel 2 uit de statuten van de stichting Dwarsvermonden. De stichting had het doel om het tarieven van de realisatie, het winnen en beheren en het exploiteren van windmolen voor energievoorziening. Het is in het bijzonder windenergie en ook het bevordering
van energiebesparing, bescherming van het milieu, zijdelings verband houdend of dat daar bevattelijk wijze kan. Alles in de ruimste zin van het woord. Ik denk dat Jim en wij daarachter maar vanzelf zitten, dat tegen door die slagen binnen en daarvoor moet je tegen bedanken. Dan hebben we vanzelf nou wel wat van je mooi noemen, want we kunnen hem net wel even handen rustig in letten. En dan ook weer dank voor vrij. Hebben wij nooit in die van Henk en Bartle afscheid te nemen. En deze beide mannen hebben van u een helper op het budget. En ja, eigenlijk ze hadden een thuisdiner gaan en een barbecue. Dat ze een keer in de thuis zetten komen. Maar het 4 uur lang net het zin. En als we nationaal bij elkaar binnen, denken wij dat het juiste moment is om deze man toch de aandacht te gaan die ze meer dan verdienen hebben. Dus Henk, vandaag een mooi cadeau. Ik heb er wel opmerking bij. Ik heb wel gestart, Henk. Dat heeft u altijd voor de gek houden. Maar nood ik zelf, ik zeg met elkaar ook mooi, maar die horen jongens, nu komen we er echt pas achter hoeveel werkers er verzetten heeft. En we redden het op, maar echt weer, petje af, dankjewel. Een applaus. Ja, ik zit iets met een op tafel. Deze wel op tafel. Hij mooi net. De boekenkant zit gewoon af. Daar ik zo Bartle er even bij. Bartle? Voor daar heb ik een cadeau. Dat komt echt, altijd naar achterheen komen. Dus echt, ik neem de stap minder. En zie je meer een echte zwaar eenheid. Hij liep ook wel eens voor. Ja, maar Henk wat miste, dus die Bartle erachter en dat komt nooit mis. Dus voor Bartle, voor dat je krijgt zo'n mooi cadeau en tegen tijd voor alle werkers voor u dingen hebt. Voor Bartle graag een applaus. We beginnen met de blom. We beginnen met de heer. De blom met voor de dames. Ja, ja. Zie je, je bent er natuurlijk. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dat je hem de leeuw. Maar het werk bij die man, ben je maar dingen. Dat kan alleen maar mooi. Ja, staat wel met Vrouw eraf. de hele spel. Alsjeblieft, dames. De blom ken als ik met mijn aan allemaal naar de huis weer. Dan ben ik nooit tussen bezwaren. Dit is iets voor alle bestuursleden. Alsjeblieft. Ja, je mag wie op het zien. En jongens, Bartle die zit hier langs. Ah, daar zit Ik heb een idee. Ja, dat is mooi. Die is een naam Sibbelen. Ja. Ja, mooi hè? Dit is teken dat er nog sibbelen. Ja. En vervolgens gaan we dit, ja, mondje leggen. Lekker. Ja, ja.